Ik ben Étienne, ik ben de Bebaarde Brouwer. Wat ik eigenlijk doe is een beetje small batch. Ik brouw gewoon op het moment dat ik tijd heb en zin heb, brouw ik iets wat ik op dat moment zin heb, wat een beetje leuk is om te doen. Dus iets wat op dit moment eigenlijk heel erg hip is in de bierwereld zijn New England IPA's. En daarom dacht ik zoiets van, nou ja, alle New England IPA's zijn wit of zo licht mogelijk, waarom zou ik dan niet een zwarte maken en in plaats van tarwe en haver de rog in doen. Dus als, ja, het zwarte bier wat jullie hebben, dat is een New England style Black Rye IPA. Dus heel juicy, speelt heel erg met de zintuigen. Het eerste bier wat jullie gehad hebben, dat is de Extra Smooth Beard. Is een ESB, ik heb enorme voorliefde voor Engelse stijlen. En dan het middelste bier wat jullie hebben is de mosaïek moustache. Dat was eigenlijk een beetje een geintje van ik vind mosaïek een hele fijne hop. Hoe kan ik dat op zoveel mogelijk manieren in een bier stoppen? Ik hoop dat het jullie smaakt. En, ga lekker proeven en ik loop rond en als je vragen hebt stel ze gerust. Cheers!